Verrassend nieuws vorige week toen Guy Van Zande vertelde dat hij niet langer welkom was bij een eventueel vervolg op de populaire politieserie. Op Facebook schoten de steunpagina's als paddenstoelen uit de grond. Niemand begreep de beslissing en iedereen wil dat Guy in de serie blijft. Een van de pagina's had zelfs meer dan 65.000 likes. Maar dat vindt Jentel van Vossen nog niet genoeg. Ik heb een protestactie opgericht, via Facebook eigenlijk. En ja, er is massaal op gereageerd. Via de Facebookpagina die Stefanie in gang heeft gezet, is er eigenlijk al een paar ideeën zo gekomen. En ik heb eigenlijk echt een evenement gemaakt. En ja, tot hiertoe hebben we al heel veel aanwezigen en we hopen dat dat blijft. Jentel hoopt dat er zaterdagmiddag enkele honderden fans zich laten horen aan de VTM-gebouwen. Zo probeert ze Guy terug in de serie te krijgen, want zo'n stad zonder Van Zande kan niet volgens haar. Nee, dat gaat niet lukken. Zeker en vast niet. Nee, hij is noodzakelijk, het hoofdpersonage ook. Hij heeft een eigen karakter, een eigen persoonlijkheid en ik denk niet dat hij te missen valt in zo'n stad. Ook op straat zijn de reacties unaniem. Ja, ik vind het heel spijtig. Het was een heel goede acteur ook. En het was ook zijn programma. Guy Van Zande mag niet verdwijnen uit zo'n stad. Nee. Hij speelt heel goed en ja, hij is direct tegen zijn collega's en dat vind ik goed aan hem. Zou je zelf misschien Guy willen opvolgen? Ik zal dat niet zo goed kunnen, denk ik.